Een drukte van belang is het daarom in de dorpswinkel. Pommeranten komen om te luisteren naar hoe de buurtsuper in Gariep profijt had van de proef die een ierlien uiteenzet is. We kunnen van merken dat er bepaalde dingen door sparren gefaciliteerd worden, dat we daar gebruik van maken kunnen. We hebben ook bijvoorbeeld schoenservice, stomerijservice, maar we hebben ook onlangs ook een maaltijdservice erbij gekregen. In vervolg op de gearworking met de buurtsupers tekent de oerheid nou ook een overeenkomst met de regiobank. Doel is het op peil houden van het tal jildautomaten in krimpgebieden. We gaan daadwerkelijk een pilot starten op 5 plekken waar we enerzijds een geldautomaat willen doen. Waardoor contant geld weer bereikbaar is. Vinden veel mensen belangrijk. En anderzijds ook een loket in een buurtsuper te hebben. We helpen ze door ze de kennis aan te bieden die we hebben, omdat we in heel veel krimpregio's actief zijn. Het is niet zo dat we nu belastinggeld insteken, maar er wel voor zorgen door bijvoorbeeld voorzieningen te bundelen. Dat zij een loket kunnen hebben op een plaats waar ook andere voorzieningen zijn. Dat het mogelijk blijft om te bankieren, ook in een kleiner dorp. Jonken bezitten onder supermerk geeft de minister ook nog een blokje om door het dorp. En doch daarbij orenplakken in Gariep aan. Zoals het nieuwe zwartcentrum in het Jedre Melkfabriek. Oh, wat mooi. Hier is een minister aan. Samen. Nou, tot ziens. Je ziet er keurig uit. De minister had nog geen knoop teruggehakt dat het gaat om de lobby om Noord-Eerst-Friesland als officiële krimpregio aan te wijzen. Belangrijk, want daar is ook weer Hilton Keppelen. Blok is wel te spreken over wat er in Gariep sjocht. Dit is echt een les die ik ook op andere plaatsen die met krimp te maken hebben uitgedragen. En ga zeggen, ga eens in Gariep kijken hoe ze het daar doen, want dat is de manier waarop het echt werkt.